En weet dat, de mensen die lezen dat, dus willen hier niet zoveel ondersteuning krijgen. Dat moet ik me zo even bedanken. Ik zeg je vandaag wel welkom tot dit programma. Ik zie hier vandaag in Oost-Paraguay, in de jeugd van Sommerfeld, komt neer, op de Barstoel in de jeugd en had daar een mondje aan geleerd, dat is Hein Hilbrand. Dankzij onkel Hilbrand. Dankzij. Ik lijkt me naam die ook aan de Hilbrand. Aan de Hilbrand, ja, dan zijn de meeste weitenwereld af. Hij had 32 jaar met dat te doen gehad. Er zijn nog meer Hein Hilbrands, maar die leggen ze daar als mij, weet je. Ah ja? Nou, goed. Ja, dankzij dat we dit hier doen hebben. En sie hebben hier voor 2 jaar ongeveer wat opgebouwd voor arme mensen, voor oude mensen en zeer arme. Hogar Esperanza Calle 4 heet dat. Ja. Wat is dat en was u mal een beetje im Anfang, u bent van Anfang an da ben je geweest, een beetje im Anfang vertellen hoe dat entstanden is? Ja, ik wil maar een beetje vertellen van dit alles. Ik en Henry Friese, we hebben met dit mal aangevangen hier. We doen de eier allebei armen helpen. Hier en daar, we hebben gebieden gebouwd. En wanneer dat dan manchmal 5 jaar later komt, dat die sterven, de ouderen, en die kinderen zich dan manchmal zich oneinig worden over dat. Wem is dat nu hier? Ja, wem is dat nu hier? En we hebben het op een jaren gedaan en wat, anders is dat niet. We hebben dat gegeven. We zijn er dan los van, maar dan zijn we dat maar eenmaal aan jacht daar trouble. Toen hebben we nu met dit hier aangevangen. Dan hoe we de lever hier gaan, dat we hier bezorgen, maar we zeggen. Oké, zie hier met je hand op te buren. Ja. En dat treft u ook nog andere mensen wat hetzelfde deden? Ja, dat we dus Henry Friese gelijk van Sommerfeld, en ik van Barstoel, ja. Oké. En dan waren we ons einig dat we worden met dit hier mal ontvangen. En bij wou, hij deed alleen en dat we een beetje kracht spelen, alleen hier. Dus we maken meestal niet wat we worden. En op eenmaal waren we ons einig, we worden allemaal een kamertij bilden hier. Dan zei ik, wanneer du dat was, dan zegt u. En dan zag hij los. Dan hebben we van Sommerfeld, van de gemeente en van Barstoel. Ook van Luz Esperanza, daar hebben we ook. Van Tres Palmas, die heeft zich nog niet aangevangen, vielleicht wordt hij ook nog. En dan zijn we hier aan de R1. En we hebben hier een R10, zijn we hebben alles terug nu. En dan hebben we hier een secretariat, wat hij deed rekening vieren. Dan komen we hier alle terug, een zo ons en dan werden ze alle einig. Ja, waar kom je hier aan? Wie dan hier deze steed? Ja, deze steed houdt wie hier dan al, ja. De een mens had en buiten je al? Ja, Henry Friese, die houdt het hier. Ah, dat weet ik. Die buiten ons dat dan krijg aan. En dan mag ik prijzen ervan en dan ging het weer. En die werden alle einig, willen dat maar maken? Er werd geen aan. Die werden alle met einverstanden. Maar je wist toch dat wordt met veel geld verbonden ja, dat wist en zo? We wisten dat moest plus van anderen komen. Niet, we hadden dat hier niet. En dat komt van anderen en de andere aanwezig heeft dat ook zeer geïnteresseerd. En er zijn ook met einverstanden geweest. We hebben hier veel tupjes gereden. En we hebben hier zeer veel gedaan in 1 jaar nu. We hebben hier nu 24 stadbanen. Also wat je biedt, dan weer hier al boven? Weer een beetje wat, ja. Maar het meeste, ja, dit jaar. Voor dit jaar weer hier boven. Het meeste hebben we hier dan zelf aangebuurd. Ja, en dan? Dan moest je als comité de ramp zeetje weer wel spenden voor dit project. Ja. En dat je ook tegelijkertijd tijd dan aanschrijven laten als ja, dat deed je ook. Ja, die willen dat jullie alle handen, we zullen dit hier legaal laten aanschrijven. Dat is wat we gedaan hebben. En we gaan hier factura geven, donationsfactura, een receiverfactura, dat hebben we hier alle. Ja, en dan hebben we hier dan... Als het dan voor de schweer, dan had je de mensen gezocht, alleween, dat wist je van verder, hoe alle mensen weer vielleicht kranken. Ja, we wisten dan al veel te veel. We wisten dan al zo'n geroel over met die alle worden.
Ja, und dann kommt das auf einmal, ja, als wir, erst ein bisschen losgekommen, als wir jetzt, hat er meinen Geburtstag. Ich habe an einem kleinen Keks gekriegt. Gratuliere, meinst du noch? Vielleicht nächstes Jahr. Ja, das schön am Jahr nehmen. Ja. Naja, und von der erste, zweite Januar, jetzt wird die erste, und von der erste, zweite. Und dann, das erst morgen, gleich ein Jahr zurück, dann schafft er hier dann auch, und dann kriege ich einen Druck. Dat wir klappen vermeerderen. Die Hirnschlag, oder was zei je dat? Ja, je Hirnschlag. Ja, und dann wie ich eine halb wie gelähmt. Oh. Und diese Hund, ich war das nicht mal an, dass ich lähmt das. Und dann auf einmal fand mit dieser Hund und das Zähne dabei oben und dann auf einmal war die an, wie ich gelähmt. Ich konnte nicht mehr tun. Oh. Dann wollte ich schreien, dann konnte ich nicht. Und dann wollte ich, das war ich an mir an der Zwiel hier in Müllrüt, ich konnte nicht mehr anfangen. Und dann konnte ich mich wieder schlafen, dann mit einfällt. En dan... Dat weer wat thuis? Dat weer thuis, ja. Hij deed nog 2 bananenpongels ophaken door bij passiert dat. Van blij thuis, niet ja. nog ergens zo. Nee, ja. No. Aber meine Frühe war da gleich mal 14. Muss ans jüngste Jung, der war da einmal an, wo man mir irgendwas arbeitet wird, dann fiel es mich in im Hospital und dann bleibe ich dort an 3 Jahren. Und dann kommen mir die ersten Gedanken an, dass Gott muss einen Fehler gemacht haben mit mir. Dort wird von seinen Ohren, man hat die Ohren gehalten, dass die noch nur ein Struck kommen. Dort kann ich nicht nehmen. Und dann hat es sehr gekämpft, ungefähr die ersten 10 Stunden, hat es sehr gekämpft mit dem, was ich dort erst mal nehmen kann. Dass Gott hat das doorheen mir een strook laten geven dat hij mij lezen dat. Doorheen had hij dat. Die leest mij. Doorheen deed hij dat. Ik kon dat dan bloß niet nemen. Ik kon het niet leven dat hij mij lezen dat. Dat we dat niet gedaan hebben. Maar dat is niet. Zo'n God heb je niet. We hebben een leeftolja, een gouden God heb je. Doorheen leidt hij dat toe. Die wil hij niet om mij leren. Ja, maar en 10 Stunden dat hij dat. En 10 Stunden al begrepen dat ja. Maar mij deed dat voor. Ik kon dat niet nemen. Maar mij weer dat je aan dat hij dat teugelaten had, nam zei. En dat deed mij dan zo juist voor. En dan, door hij dacht dat hij jemals allemaal waar wordt, dat hij mij wordt handstalen, dus hij eerst weer. Dat dacht dat je behept niet aan, dat we een tijd. Zijn je danken dat zijn andere als mij weer. Ja, maar hij is bestemd en zeer veel andere als hij je beet verdient. Nou, ja. Ja. Maar mij wondert dat na 10 Stunden du da dann also die eingeditscht hast, das ist so Gottes Welle. Ja. Und die damit vielleicht nicht zufrieden, aber wäre okay. Ja? Hij wird zufrieden mit mir. Gott merkt keinen Fehler. Hij wird zufrieden mit mir. Wow. Dus hij leidt het ook toe. Hij wil mij meer leren. En dat is wat hij nu gedaan heeft. Nu kan je verstaan. En die leeft niet dat hij nog mal wil recupereren? Wat ik dan zeg, ik wil aan bad liggen, maar ik sterf. Dat werden meine Gedanken. Weet je, had je genoeg zo'n mensen zijn. Die hebben hier genoeg een heen, zo'n stad. Ook. Ik wil krijgen bij dat jet. Ja. En wil je eentje dan weer? Oké, en dan, de andere boord, die weer dan vlees weer afgerecht, even de alles op. Hoe lang wees je im Krankenhuis? 3 Jahre, denk ik. Ah, en dan? Nou, wie bloß noch. Komt een huis, aber du weest? Ja, wie leent. Dan een huis. Moest de vrouw die thuis vliegen? Ja, we hadden die jongens en schweerzeens, ook bij jongen die halve meer sterkte en ik had dit bein heute niet veilen, die sterkte zei ja, met abknauwen. En ik speerde gewoon dat niet en die hebben gestrekt. En op eenmaal kon ik maar aanvangen te reden, en ik wil dat malen. En mijn veilen kwam 3. Hoe lang die dat met de reden kunt? 3? Oh, man, dan zie je dat. Heb vielleicht 3, 4 Jahre gedient, dann kon ik vielleicht ein Wort sagen. En dan, wat ik denk dat, kwam het Müll uit. Weet je wat, eerst, wanneer ik de reden, dan kwam bloß das wat uit. Dat heeft ganz wat aan. Dat hij mij zeer zwaar, want die mij wat vroeg, wanneer die dat wil zeggen, ik die dat dan niet kon bouwen willen. Dat heeft zeer zwaar dan. Dan de reden ik niet was, wie beter, dat hij dat dan niet zei. Ja. Dat heeft voor mij leichter. Ja. So langsam ist das Tritt gekommen mit Massage, mit Physiotherapie und so. Wo lang dir das dann, Betty, dann die beste nicht ganz? Ja, als die ganz handgestalt. Das heißt, für 1 Jahr passiert das? 3 Jahre war, das morgen gleich 1 Jahr. Ja. Ook war noch die Geburtstag. Oh, bei ja, ja.
Maar Gott te danken. Dat Aber ja, zo nichts anderes. Bloß Gott zu danken. In dem Sinne danke an Peter. Und der weiß Peter, was er mit mir will. Hij hat beter gedaan als ik heb. Dat weet ik. Ja. Goed. Het blijft dan een stukje liggen Jo, en ja. dan irgendwann kunst Jo, dan randet waar hij weer. Ja. En dan als ik dat eerst aanwaard, dat ik waar terugkom, dan dat we vielleicht am 1,5 Monat, en dan zei hij dat Gott, der wil wat anders van mij. Der wil gaan, ik zal weer met het schaffen. Dus würde ich mich nicht gaan waar de gezondheid geschenkt. Waarom deed hij dat? Die wil irgendwas van mij. Door we in waar terug, onze kinderen leven, we vielleicht niet alle tevreden met, maar ik deed dat. Mijn welle die weer door en ik wil dat ook. Door we in waar terug hierheen. En ik weer dan 1,5 Monat weer afgesloten van de wereld. Okay. Daar hadden mij gewoon alles waargenomen. Ik kreeg niks meer te hier. Dat is aber nicht sehr lang, 1,5 Monat. Nee, maar bij mij kwam het. Für uns nicht, für die. Ja, dat weer lang. Ja. En dan je het weer, dat ze den Buur dan een beetje later hier. Ja, dan doen we weer. En einmal met onze kamertijd op. Die komen eenmaal de maand einmal op en dan bereden we wat we weer willen. Dan is we geld hadden dan. Zo, Sie hebben hier nu voor 24 mensen ruim. Ja, we hebben voor 24 steden hebben we nu ruim. Dat doen we samen nu 5 steden aangestoken. Dat is een beetje veel. Maar die willen hier dus nemen en deze leven, ze hebben het hier zeer goed. Want ze hier kunnen zijn. En die geven den middag, onkast, frühstück. Alles. Alles. En de gezondheid. Ja. Wie doen hier ons arbeid als hier de gezond houden. En dat de leven hebben. En Gottes woord hier. Die 3 dingen, die hebben hier het verste. Wat is, wanneer ze werkelijk krank worden? Dan doen we hier nu Lucy wieder. Mijn hier. Ach, da ist ja war. Wieder Sana vieren. Oké. Wieder Sana, die doen ons hier Säuer helpen. Dat is ook van de Sommervelden in de groep wat Wieder Sana heeft? Ja. Die doen ons hier Säuer helpen met de dokterieën. En die doen einmal om Worteldag, brengen die hier einmal mehr. Jedes Mal. Want we zeggen, we hebben hier 20 steden, dan brengen die voor 20 steden eten. Hebben je 24, dan breng je die voor 24 eten. Ah, die maken door mee. Die maken dat door en dan breng je die dat hier, dat is een hora wat dat is. En die gaan ze in de thermossen, dat blijft de fijn uitbannen. Okay. En dan hebben we hier een van 2 dagen, dan doen we plus amtussen. En die maken plus onkast en frühstück dan? Onkast en frühstück, ja. En ten nacht is hier ook weer, dan eenmaal uit een bad, veld en ja, wat? hier zijn allemaal nursen dan. En die nursen die zijn ongesteld? Ja, die zijn ongesteld, die hebben we hier betolen. Oké. Ja. Padre nuestro, que está en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga en tu reino, hágase Señor tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestra ofensa, como también nosotros perdonamos. Y no nos dejes caer la tentación y librarnos del mal. Amén. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Así como era al principio, ahora y siempre, por los siglos y de los siglos. Amén. Amén. En el nombre del Padre, y del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Amén. Kapuma Yahoo. Gracias. En al die kleider en baden en medicijn en zo, dat moet ook voor financierd worden. Ja, dat we ook het meeste alle betolen. Want dat krijgen we hier. We gaan hier nog voor de geldmarkt en alles wat we hier krijgen, we nemen alles, we zeggen nog af. Ja, en we krijgen manchmal dingen wat we niet goed kunnen gebruiken, maar we nemen dat weer alle. En we gaan hier voorstellen krijgen en elektrische voorstellen en alle handel. En ook extra eten van Canada? Extra eten hebben we van hier en van door alle wegen. En dan waren er mal einer toont dan heeft een stafet omslagen. Ah ja. En dan vertellen ze weiter, wat wil je gaan, dat meeste. En hij zei klapsvlees. Dus onze oude mensen, daar heeft meest keiner meer tenen. En dan willen die klapsvlees eten, die kunnen de knekkels niet meer begenobberen. Ja. Ja. En dan zei je ganz nieuwe gebieden, also frisch, en ja, dat dit jaar frische stoeien gemaakt. Ja. Je hebt dan nog meer stoeien. Ja, dat heeft 8 stijt meer nu nog waar. En dan wordt dat nog waar bij 20 stijt meer gegeven. Dan meest rijdt het me zo. Ja, dat is iets te enge rijdt, ja.
Und wir haben nu Tele gekauft, nu Sohn. Ja. Nu fehlt uns bloß noch die Arbeit in das Mann. Und dann haben wir noch einmal für 20 Tage mehr, 5 Stuben mehr. Noch einmal bitte das. Ja, bitte das, da wir nu noch einmal. Oh. Ja, wir wollen bei 20 Tage kommen. Ah, ja. Aber das ist immer abhängig von dem, was die Spenden dann. Ja. Wobei wir haben Geldspender und der helfen uns hier sehr mit. Die kommen auch ein Besucher ans hier. Und die gefällt an alle, das wird hier tun. Ja. En du en die früh doen dat hier schmieden. Ja, da in Amsterdam en Iep und Giesbrecht, der deed ook allemaal helpen. Die zijn hier eigenlijk Wie bij dat, door dat hier hier doen, ja. Aha. En dus van daar zo ons, en kwam dat, kwam het waar dat hier aan. Dan hebben we ons nu van daar zo ons wieder besluiten, wat we worden wieder doen. Oké. Maar het zag al die früh, dat dan nee, Frasfletje, ja, ja. So alles sortieren, wat je dan zo drehen. Bloß de Nacht voor je in huis. De Nacht voor je huis. We zijn hier eenmaal nacht gebleven en mijn vrouw wil niet meer. Ja. Dat tussen je beter. Ja, voor we aan huis. Fijn. Ja, ja. Goed. Dat is zeer interessant, wat een groep uit Barstol en Sommerveld. Ja, Luis Esperanza, Tres Palmas, ja. Eine Gruppe, so wat hier abstallen deed. Ja, en het luidt dat sehr gut. En het weet dat, de mensen die lezen dat, dus worden we hier niet zoveel ondersteuning krijgen dat. Maar dat mij zeer veel bedanken voor al die wat methelpen doen. Ja. En wanneer hier mensen sterven? Oké, die doen we dan een acta merken vereend, de politie van Pastorio. Die helpen met? Die helpen met, zeer hier. Niet dat de onje hier dan, wat hij je in de vangeren laten? Nee, die zijn heel, ja, die kennen dat zijn, waar we hier met die hier regeren, ja. En dan, het Pastorio, de mensen Polen, die heeft een Zuid, en voor we dat Zuid holen, dan we die een Zuid nemen, dan vieren we nur de onje hier dan. Also die haben eigentlich von jedem eine Nummer von der Onje hier, von der Kenia. Ja, die können wir einmal an die, dass die alle hier kommen und besiegen sie wieder, ja. Dass die weiter wird das steht mit ernten. Ja. Gut, je mag hier Leute sehr gut arbeiten, spannend wat je zijn, wat in de nächsten Jahren komen wordt. Ja, ja. En wo de mensen, de Paraguayer. Oh, bij Paraguay, die mag dat ook zeggen. Die helpen ons ook zeggen. Ja. Oh, bij jou, ja, zeggen. Even die waardjesauto's hier, ta PPA, nannt sich dat, die komen ons ook zeggen helpen. Oké. Ja, ja, die was mostly, irgendwie wat die Mennoniten vielleicht auch noch kennen. Ja. Ja. Dankeschön. Ja, hast du vielleicht noch einen Dank zu sagen an die Menschen? Ja. Na ja, ich sage vielmal Dankeschön für den Board, dass die uns hier so sehr geholfen haben. Und all die Mithelpers, die wir auch einen Dankeschön sagen, dass die so gut sind. Und ich sage, das, was die getan haben, das hat Jesus auch angetan. Und diese alle Menschen, die waren sich sehr frei. Und ich glaube nicht, dass wir hier Geldmenschen haben, die hier Berne sind. Ich glaube, dass jemand selbst sicher kommen. Wovon Menschen wir hier Berne haben, und die legen auch sagen, die legen das sagen, wenn wir entlegen dürfen. Und die kriegen dus nicht Leib, wenn man sagen. Und wenn wir entlegen, das legen die sagen. Ja. Die sind sehr dankbar, dass die hier ihre Besorgung kriegen, die irgendwas gebot hier, irgendwas hochgeschnitten, irgendwas geschäft, und die kriegen alle Tage reine Baden. En als voor een maandje moet man dat aan het morgen toch allemaal alleen is. En bij de arbeiders die gaan naar en merken dat allemaal alleen en gaan ze tot nächste nacht waar reine baden. Ja, daar zijn ze zeer dankbaar voor. Dat hier zo goed wordt bezorgd. We gaan het hier niet zeer goed is wieder gewacht van thuis. Maar voor één is het al zeer goed, wil ik zeggen. Zeer goed. Ik wil niet willen gaan dat we hier wel nog beter merken. Wil dan habe ich vielleicht Trouble mit, dass wir auf einmal richtige Menschen auch anwählen. Beter waren wir hier zu holen, weil Gott sieht sehr dankbar, dass er wieder das ist. Ja. Danke. Vielen Dank. Ja. Und ich wünsche dir in die Früh hier noch viel Mut, diese Arbeit wieder zu tun. Ja. Und danke für uns, dass Sie teilgenommen haben. Ja. Danke auch.